overal in kan. Omdat het zo druk is, wil ik jullie graag even attent maken op wat veiligheidsmaatregelen. Want ja, we hopen natuurlijk dat er niks gebeurt. Maar als er wel iets gebeurt, dan is het van belang om te weten waar de nooduitgangen zijn. Nou, dit is in ieder geval aan die kant. Dan zien jullie een mooi groen bordje. Daar rennen jullie langs Spitsveulen. En die zullen zo gewoon het allemaal naar buiten kunnen. Aan deze kant is ook een nooduitgang. En uiteraard maken we deze uitgangen ook vrij. Zetten we de banken even aan de zijkant. En dan kan iedereen naar buiten. Jullie hebben ook gezien, we hebben een extra bank voor de tribune geplaatst, zodat iedereen kan zitten. We willen vragen aan mensen die op deze bankjes zitten om inderdaad niet met de benen lang uit te zitten, maar de benen in te trekken. Ik zag er al iemand dat keurig netjes doen. Mocht er een speler net eventjes een handje van de buitenlijn meenemen, dan gaat hij niet op zijn gezicht. En de scheidsrechters willen ook nog wel eens aan die kant langs lopen. Ja, is dat eerder been? Verder, ja, dit is natuurlijk de derby van dit seizoen. BFC tegen Lions. We hopen op een hele sportieve wedstrijd op het veld en we hopen ook op een sportieve wedstrijd op de tribune. Ik denk dat als we daar met z'n allen naar de best doen, dat we een hele mooie avond gaan hebben. Ik denk dat we zo gaan beginnen van de spelers. Dus even kort aan Ivo, heel veel plezier vanavond.
Gele kaart voor de nummer 11, Wayne Hoeven.
Next at work. Benefits and Castellet. Vierde doelpunt voor Hogsmees van Capnet.
2 minuten testdag voor de nummer 8 van Lions, Tommy Weder.
De fles wijn, gesponsord door Maison d'Enfant, 815. En een pakket van Bloemenboutique Monique op 803. Dus alle nummers nog een keer: 334, 870, 302, 815 en 803. Met dank aan onze sponsoren.
We gaan beginnen met een stand van 14-22. Dames en heren, neem u zo snel mogelijk plaats en nog eens zeker niet door het veld. De zieke scheidsrechter staat te wachten. Dank u wel voor uw meegaan. Dames en heren,
was prima. Ja, zo is beter. Vanaf deze minuut voor Steins stand de score 20-26. Is die misselijk gedaan? Hij lijkt wel schets.
race of man of the match. En dat zijn gewoon uitgelegd door Martijn Loops van Klap Nummer 3. Je ziet de mooie sticker op zijn naam voor wel staat. Maar dan overige sponsor van JC. Jane Lemmens, osteopathie. Magnitra. Valima. En Balance. Zorg voor Beek. Stanley.
24-35.
we